Ik probeer te rijmen, dan gaat het fout. Misschien ben ik al veel te traag. Want als ik mag rappen, dan zeg ik ja, dat lijkt me nou wel leuk om een keertje te doen. En heel de buurt roept me na, ik ben de slechtste rapper van de straat. Ik probeer dus het meest gedeelte, en dat gedeelte gaat zo dat vrouwen die gaan: slechtste rapper van de straat. Zullen jullie heel even oefenen nog? Voor alle vrouwen, ja? Dus slechtste rapper van de straat. Oké, 1, 2, 3. Bitches. Ik heb wel respect, hè. Dat is gewoon wel een dankjewel. Zijn er nou vrouwen aan het klappen? Nee. En dan gaan de mannen gaan om. Slechtste rapper van de straat. Ja, 1, 2, 3. Slechtste rapper van de straat. Homies. Oh, wacht. En de limp, zeg je dat? Dat is... Goed. Ik heb geen lekkere bitches en geen bling bling. Die hele hip-hop shizzle is niet echt mijn stijl. Maar alle vrouwen die ik ken zijn botervet. Dus daar ga ik liever niet mee naar huis. En daar voel ik me niet op mijn plek. En alle rappers zeggen steeds hou je mond. Maar ik zeg, weet je wat, kus mijn witte bips. En heel de buurt roept me na. Ik ben de slechtste rapper van de straat. Ik word er wel een beetje moe van, ik krijg weinig respect. Maar elk vogeltje zingt zoals het is geboren. Dus hou je oren dicht als je niks wil weten, anders heb je last van je geheugen. Ik zeg eens waar, dat is geen grap. En de manier waarop ik rap is heel erg vrij. En er is niemand in de straat die rapt zoals... ik. Maar heel de buurt roept me na, ik ben de slechtste rapper van de straat. Slechtste rapper van de straat. Yo.